Ja, kom binnen. Zet u. Ja, ik moest even naar buiten. Wat frisse lucht hebben. En ik zeg uw huis en ik dacht even uw advies vragen. Maar eerlijk en oprecht. Als dokter. Anna. Als u dat te halen, denkt je. Albert, ik heb haar dossier of zo nog niet kunnen inkijken. Het enige wat we kunnen doen, dat is afwachten. Hoe moeilijk dat ook is. Ik ben bang. Ik ben bang.